Zie je dat nou ook allemaal? Je kan praten als je wil, hè? Ja. Een hele goede middag, mensen. Even een lijfje vanuit Rotterdam. Want wij willen even een paar dingen kwijt. Voor onze toekomst en de gevolgen wat er nu allemaal bezig is. Eerst even aan het volk van Nederland. Wij lopen al maanden op een nette manier. Jullie proberen te vertellen wat er aan de hand is. En nu zien jullie wat er allemaal gebeurt. Alles wat de regering zegt. De mondkapjes, de avondklok en alles. Ik val niemand aan, maar zien jullie nu wat er aan de hand is. We zijn al een jaar bezig en we lopen nog de anderhalve meter afstand te houden. We lopen nog steeds met de mondkapjes op. Stop daarmee. Waarom? U ziet alle dat het allemaal niet helpt. Dat is hetgene wat de regering wil. Allemaal gekke dingen doen en het helpt allemaal niks. Het is allemaal om de horeca, de andere bedrijven kapot te maken. Om daar een stom voor te doen. En dan even weer wat anders. Mensen, wij lopen altijd netjes te demonstreren. Ik doe eerst een oproep aan de jongeren die momenteel lopen te rellen. Stop daarmee. Actie voeren, toppie. Maar blijf met spullen van andermans, of met je handen van andermans spullen af. Loop geen winkels te slopen. Loop geen boer te slopen. Dat is de bedoeling van de regering. Want als dit wat 's avonds gebeurt zo doorgaat, actie voeren, toppie. Maar als dit zo doorgaat, zeggen ze dadelijk, dan komt er een noodverordening. Kunnen ze het leger inzetten, mogen we helemaal niet meer demonstreren, kunnen we helemaal niks meer. En dat zijn spullen van anderman. En daar moet je van afblijven. Nogmaals, demonstreren, perfect. Het is ook voor jullie jongeren en wij begrijpen jullie frustratie. Want jullie kunnen ook niks, jullie mogen niks. Maar alsjeblieft, stop met het in brand steken van auto's, bussen en alles. En als jullie dat willen doen, het adres weten jullie, doe dat dan lekker op het Binnenhof. Want daar zitten ze. Maar niet meer mensen de spullen kapot maken en in de brand steken zoals gisteravond. Want een echte Rotterdammer is een Rotterdammer en die maakt zijn stad niet kapot. Die wil niet de boel slopen, want dat is de bedoeling niet. Ja, van de regering, want dan kunnen ze dadelijk nogmaals het leger inzetten en een noodverordening en dan mogen jullie helemaal de straat niet meer op. En nogmaals, dan kunnen we niks meer. Mensen moeten eens ook even goed op gaan letten, zoals in Eindhoven en Amsterdam. Daar lopen vredelievende demonstranten. Dat zijn mensen die komen op voor onze vrijheid. Jullie kinderen, jullie gezondheid, jullie weten het allemaal, want dat zeg ik allemaal niet meer. Maar wat er is gebeurd, er lopen Romeo's. We vermoeden ook al Antifa, ik zeg het eerlijk. En dat zijn vaak degenen die dat allemaal lopen te doen. Want dan krijgen wij de schuld, dan krijgen de vreedzame lieve mensen die lopen te demonstreren de schuld. Nee, echte demonstranten. Die doen dit niet. Echte demonstranten die lopen buiten voor onze vrijheid. Want die willen we terug. En die lopen niet de winkels te slopen. Die lopen geen ruiten in te gooien. Die lopen geen auto's in brand te steken. Nee, dat komt allemaal van de andere kant af. Ook wil ik zeggen, mensen zitten op de politie te schelden. Ja, er lopen veel politieagenten rond, hè, zoals bij de ME en andere, en de Romeo's onder andere. Maar denk eraan, er zijn ook heel veel goede politieagenten. Praat ik alleen over Rotterdam. Wij hebben hier te nimmer en te nimmer nog nooit ellende gehad. Daarvoor stop ook met oproepen om te gaan rellen op het Museumplein, op andere plaatsen. Want dat is allemaal de bedoeling. Maak je niet meer, loop je niet op de hits tegen de Romeo's. Want als we dat blijven doen, blijven de Romeo's juist komen. Die moeten we lekker links laten. Hoe moeilijk het ook is, laat ze links leggen. Want dat is allemaal de bedoeling. En jullie krijgen de schuld, anderen krijgen de schuld. Joh, het is allemaal op. Wij mogen de boel niet opruien, maar dat wordt wel de hunning gedaan. En er zijn zat, hele goede politieagenten die het zat zijn.
Want die kunnen er ook niet meer tegen, want die krijgen ook de naam. Want die zijn ook goeie. Vanavond is de wereld op de lijnbaan, hebben we vernomen. Oh, daar praten we normaal niet over. Maar jongens, gaat geen rotzooi lopen trappen. Laat me alsjeblieft gewoon demonstreren, eventueel marsen houden. Of dat je nou jong bent of oud bent. Maar nogmaals, blijf van andermans spullen af. Want dat is niet de bedoeling. Niet van ons, niet van de demonstranten. En zo hoort bij jullie ook te gaan. Rellen, dat kunnen we ook op een andere manier doen. Wat ik al zei, maak spandoeken, maak duidelijk wat je mening is. Ga met een megafoon rondlopen, dat is veel beter. Want die mensen die de spullen vernieuwd worden, zitten al genoeg in de problemen. En als we zo door blijven gaan, komen er nog veel meer problemen. Want we kunnen niks meer, we mogen niks meer en dan kunnen we ook niet meer demonstreren. Mensen die vredelievend demonstreren, zeg ik ook tegen, heel eerlijk, waarom zoeken jullie het op om naar de rottigheid toe te gaan waarvan bekend is dat het daar gebeurt? Zoals in Den Haag altijd. Amsterdam staat er onbekend. Eindhoven gebeurt het nou ook. De sterke mannen en de vrouwen, zeg ik, ja, blijf daar naartoe gaan, want jullie kunnen de klappen ontvangen. Maar oude mensen, vrouwen, mensen die wat mankeren, net zoals ik, maakt niet uit. Ga naar andere demonstraties toe. Wij willen niet groot worden, we doen het niet voor onszelf. Maar wij hebben tot nu toe in Rotterdam nog nooit problemen gehad. Wij hopen ook om een hoop mensen, maar is nog niet gebeurd. Hoeft van ons ook niet, want wij doen het nu goed. En wij doen het om de mensen wakker te maken en goede berichten te geven. Goed, commentaar hebben we altijd, maar dat maakt niet uit. Maar mensen die niet het geweld willen, gaat daar dan ook niet opzoeken. Bloemetjes en bijtjes en hartjes redden we niet meer mee. Maar we moeten gewoon de demonstraties blijven houden. En kom dan naar demonstraties waar geen rottigheid gebeurt. Onder andere zoals wij hier in Rotterdam. Er is nog nooit wat gebeurd. Zoals wij het blijven doen, zal dat ook niet gebeuren. Wij gaan heel goed met de politie om. Mijn maat ook, Ricardo. Die kennen jullie ook allemaal. En zoals het hier gaat, perfect. En nogmaals, de mensen die het willen, die kunnen het opzoeken. Maar er zijn duizenden mensen die niet durven, want die blijven thuis zitten. En jullie kunnen gewoon naar demonstraties komen waar vredelievend gedemonstreerd wordt. Want het gaat om demonstreren. Nogmaals, niet geen bloemetjes, bijtjes en weet ik van wat. Mag harde taal gesproken worden. De keiharde realiteit moet besproken worden. We moeten echt zeggen waar het op staat. Maar niet meer rellen en geen boel slopen van anderen. Want dat is de bedoeling niet. Dat wouden wij eventjes kwijt. Wij doen het om Nederland te helpen. Wij willen onze vrijheid terug. Dus nogmaals mensen en vooral de jongeren. Denk aan jullie toekomst. Jullie moeten ook verder. Jullie willen dadelijk ook weer verder met uitgaan. En met school en leuke sporten. Dat bereiken niet met brandjes stichten. Dat bereiken niet met winkels kapot slaan en ruiten kapot maken. Nee, ga dan de straat op met grote groepen. Maak vlaggen, maak spandoeken, roep leuzen. Dat deden we vroeger ook. En dat heeft effect. Want nu zet je de politie tegen je op. Dat is niet de bedoeling. Wij moeten juist de politie meekrijgen. Ook even een woordje aan de horecaondernemers. Jullie zijn al maanden gesloten. Goed is rot voor jullie. Gooi jullie winkels eens een keer open. Gooi de restaurants open. Dat gebeurt in Italië. Dat gebeurt al in Spanje. Dat gebeurt al in Frankrijk. Maar doe niet meer het geen flikken wat jullie nou hebben gedaan. Jullie zitten mensen op te roepen om naar het museumplein te kopen. Jullie roepen al wekenlang. Oh, de 17e gaan we alles open doen. Jullie hebben nog geen zaak bijna geopend. Jullie hebben alleen maar mensen lopen lokken die nou in elkaar gerammeld zijn, wat niet de bedoeling is. Als jullie nou het lef hebben, dan gaan jullie zondag, aanstaande zondag hebben wij ook een demo weer in Rotterdam, op het Schouwburgplein om 12 uur. Heb dan het lef, gooi je zaak open. Maar ga geen mensen lopen roepen van kom daar en daar naartoe, want dan gooien we de tent open. Want die mensen krijgen door jullie problemen en jullie zitten nog steeds allemaal lekker thuis. Dat is ook de bedoeling niet.
Dus wees wijs, kom eens een keer voor jezelf op. Laten we in Rotterdam mijn part beginnen, maakt niet uit, of door heel Nederland. Maar geen mensen oproepen en zelf geen actie ondernemen. Want ook jullie hebben problemen. Wij willen weer eten en drinken. Wij willen met onze vrouw en kindjes weer lekker dineren. Of ergens een café inschieten. Dat is de bedoeling. Maar niet de boer opruimen, ruien en zelf niks doen. En nogmaals, wij hopen dat deze boodschappen aan gaan komen. Want wij willen geen rotgeit. Wij willen geen rellen wat er nu gebeurt. Goed, nogmaals, actie voeren. Perfect. Maar nogmaals, mijn en Ricardo's oproepen zijn, blijf nogmaals van andermans spullen af, want die hebben daar hard voor moeten werken. Die hebben de auto's nodig, die hebben de busjes nodig, als ze voor de eigen nog kunnen werken. Die mensen hebben ook allemaal moeilijk. En nogmaals, beste jeugd uit Rotterdam, luister naar deze woorden alsjeblieft. Kom op voor jullie vrijheid, maar doe het op een andere manier. Want daar bereiken we wat mee. Want wij willen niet hebben dat die klote Rutte, ik zeg het eerlijk, de boel gaat sluiten of dadelijk het leger op ons afstuurt. Wat helemaal niet mag, maar dat kan gebeuren als het zo door blijft gaan. Dat is niet de bedoeling. Kom op voor jullie vrijheid. Kom op voor jullie familie. Kom op voor jullie kindertjes. Dat is de bedoeling. Vrienden, bedankt. Dankjewel, Leo. Graag gedaan.